Ze zijn nu binnen en nu gaan we ze allemaal zo meteen even verwelkomen. En krijgen ze de eerste gang, de juiste wijn. En ja, dat wordt één grote bende natuurlijk. Als voorgerechtje hebben we ook nog een heel mooie tartaar, een steaktataar. Met een mooie eidooier, die is geconfijt in olie. En daar zit bij een mooi augurkje, maar daar hebben we een heel mooi zalfje van gemaakt. Vanavond hebben we in de bediening, en ik hoop niet dat jullie hondenharen op jullie bord gaan vinden. Martin Gauws gaat helpen mee. Martin. En Martin, niet likken. Het is echt heel druk en iedereen gaan een praatje maken en iedereen is op de foto en iedereen is van harte welkom. Kortom, geweldige avond. Het kost rond de €45, meen ik, het menu. En dan kunnen ze daarnaast nog een mooi een wijnarrangement erbij nemen. Ik weet niet precies wat dat kost. Ik neem eens zoiets van tussen de €12 en €15. En ja, alles wat de opbrengst daarvan is, dat gaat allemaal naar het goede doel. Dus ja, het is helemaal perfect.